Hoewel de leningsovereenkomst voor het LISP-3-programma ondertussen is getekend, moeten nog wat zaken in orde worden gemaakt voordat de registratie voor het programma kan beginnen. Dit zei minister Christine Polak van Sociale Zaken en Volkshuisvesting vandaag tijdens een persconferentie. Afgelopen zaterdag heeft de minister van Financiën, Gilmore Hoefdraad, een leningsovereenkomst van $35 miljoen getekend met de Islamic Development Bank ten behoeve van het LISP 3 Affordable Housing Project. Het project is onderdeel van het beleid van de regering om op alle niveaus oplossingen te brengen in de huisvestingsproblematiek. Echter moet nog een aantal zaken in orde worden gemaakt. Er moeten onder meer manuals worden geschreven, geeft minister Polak aan. En dan gaat u zeggen, ja, maar die waren er toch al voor LISP 1 en LISP 2. Klopt, alleen ze moeten geüpdate worden. Bij LISP 1 en LISP 2 had je bijvoorbeeld alleen nieuwbouwwoningen van mensen die al een perceel hadden. Bij LISP 3 heb je ook de mogelijkheid dat de staat heeft een stuk grond ingebracht. En dat is dus weer een andere variant, zodat de mensen zelf geen perceel hoeven te hebben of hebben, maar de staat brengt dat dus in. Wat betreft de andere zaken met betrekking tot LISP 3, namelijk innovatie, moet ik zeggen, rehabilitatie van woningen, gaat het in grote lijnen wel op dezelfde manier. De minister ging ook in op de late uitbetaling van de Algemene Kinderbijslag AKB. Er zijn wat onregelmatigheden geconstateerd die dateren van voor 2015. Om dit goed te onderzoeken is de uitbetaling even stopgezet. De resterende gebieden zullen binnen 2 weken worden uitbetaald. De bewindsvrouw geeft verder aan dat de samenleving tot nu toe vrij tevreden is over de Monikarta. Aanstaande zaterdag vertrekt een ploeg naar Apure, Washabo, Section en Zandlanding. Die gaan daar de voorlichting geven. Ze gaan ook herregistreren, omdat per november 2017 gaat dat gebied ook op de Monikarta. Minister Christine Polak van Sociale Zaken en Volkshuisvesting. Zij is vandaag op een persconferentie ingegaan op het LISP 3-project, de late uitbetaling van de AKB en de Monikarta.